Je mag helemaal niks hier. Je mag zelfs niet roken op een camping. Dat doen we ook niet. Nee, dus gewoon scheiden alles, jongens. Een feestje van maken hier. En dat gaan we doen. Het eerste festival in 2 jaar. We gaan er vol voor. Onwijs veel zin. Ja. Gewoon weer na zoveel tijd weer zo'n lekkere race. Dat is wel weer lekker, ja. Ja, dat wordt ik hoop een geweldige dag. Ja? Ja, de eerste keer Formule 1, dus ik heb er nog nooit meegemaakt. Langs die baan. Ja, op zich lekker. Lekkerste bedje tot nu toe op Formule 1. Dus ja hoor, goed. Niet gezopen gisteren? Nee. We hebben gisteren alleen maar aan de Red Bull gezeten natuurlijk. Dat geen biertjes aangeraakt. De camping is geweldig. Het was gisteren een gezellig feestje. Zeker met de buren. Ja, we hebben goede buren. Maar jammer dat de horeca het meest is afgelast. De mensen zo niet, helaas. Maar ja, het was wel het was gezellig. Maar in mijn storm moet je weer mee beginnen dus. Geen kater? Niet meer. Die is er weer weg. Hij is bijna leeg, dus dan gaan we die kant op. Ja, het gaat hier allemaal om de kwalificatie. Je kan niet inhalen. Dus ik hoop dat Max pole pakt en dan ook wint. Dat is wel de bedoeling. En Max natuurlijk, daar gaan we voor. Ja. Nieuwe baan, het is de eerste thuisrace. Tuurlijk, gewoon voor de punten. Max winnen en dan op het achterveld leuk met Norris en met Ricciardo een beetje vechten. McLaren vind ik ook altijd leuk. Dat zou wel lekker zijn. Haarlem 100.